Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. Heren, goedenavond. Stel jullie eens even kort voor van links naar rechts. Links, sorry. Ja. Hi, ik ben Jasper van Laden. Ik ben verantwoordelijk voor het aantrekken van de groepen bij Parade Brunsum. Dus de artistiek leider voor Parade Brunsum. En daarnaast... Mijn naam is Ron Kamerman, de voorzitter van World Festival Parade Brunsum voor de editie 2022, die eigenlijk in 2020 had plaats moeten vinden. Ja, en dan slaat u of jij, ik mag je tutoyeren, Absoluut. Dan sla jij eigenlijk al meteen een bruggetje naar 2 jaar niet mogen en dan ineens wel. Wat zal de organisatie en Brunsum blij zijn dat het weer mag, hè? Ja, het kriebelt aan alle kanten. Het mag weer en het is echt een krachtsinspanning van ons allemaal geweest. Vrijwilligersbestuur, gemeente. En als ik even terugblik, als dat mag. Ja, tuurlijk. Ja, wij wisten eigenlijk vorig jaar nog niet wat we zouden gaan doen. We zijn bij elkaar gekomen regelmatig. Toen hadden we de COVID-pandemie. Mm-hmm. Ja, we hebben toen toch tegen elkaar gezegd van... Goh, wat moeten we nu? We leven in oktober, november, december. Nog steeds was niet duidelijk of het door kan gaan, de editie in 2022. Toen hebben we toch al voorzichtig wat contacten gezocht met groepen. Maar daar kan Jasper zo meteen nog wat meer over vertellen. Ja. Dus we hadden eigenlijk zoiets van... we doen maar net of het er niet is. We beginnen toch al voor te organiseren. Ja, dat is natuurlijk een helft job. Want je bent een beetje blind aan het rondrijden. Hè. Het lijkt alsof je in een auto zit zonder voorruit wat dat betreft. We hebben het toch gedaan, de stoute schoenen aangetrokken. Gelukkig met een enthousiaste groep vrijwilligers, een enthousiast bestuur. En uiteindelijk kregen we dan te horen dat ja, zeg maar vanaf pak een beet 1 april... de maatregelen met betrekking tot COVID, dat die niet meer golden. En wat dat betreft gaf ons dat ook de mogelijkheid om het festival daadwerkelijk te organiseren. Maar dat betekent dat we, ja, als je terugrekent, april, mei, juni... dat we effectief 3 maanden nodig hebben gehad om dit... dat het eigenlijk een enorme korte tijdspanne is geweest om dit te organiseren. Normaliter trekken we daar 2 jaar voor uit. Dus je kunt je voorstellen dat we wat dat betreft allemaal behoorlijk onder druk staan. Maar het kriebelt aan alle kanten en ja, we zijn er allemaal klaar voor om het weer te gaan organiseren. Jasper en ik hebben net nog een aantal groepen mogen ontvangen, om even een voorbeeld aan te halen. Daar gaan we het dadelijk uitgebreid over hebben. Oké. Jasper, jou hebben we even kort gehoord. Wat is jouw precieze functie bij dat World Festival Parade Brunsum? Mijn functie is artistiek leider. En dat wil eigenlijk zeggen dat ik verantwoordelijk ben voor het vinden en aantrekken van de beste internationale dansgroepen naar Brunsum toe. Hoe ben jij daar in godsnaam in terechtgekomen? Want je hebt een helft job natuurlijk. Hè? Dat zeker. Het is een hartstikke fijne job. Het is eigenlijk met de paplepel ingegoten. Dus mijn opa, Zef Hendricks, is een van de oprichters van het festival in 1953. Mm-hmm. Parade Brunsum is natuurlijk eigenlijk begonnen in het jaar van de watersnoodramp. Toen carnaval afgezegd was. We hebben op een gegeven moment in diezelfde zomer... hebben eigenlijk een aantal groepen destijds van de mijnen... dus groepen Hongaren, Italianen, Spanjaarden, et cetera... die in de mijnen werkten, hebben zich samengepakt. En hebben we toch een kleine carnavalsachtige optocht in het centrum van Brunsum georganiseerd. En zo is het eigenlijk begonnen. En ja, goed, daarna mijn moeder is altijd betrokken geweest bij het parade. En tot haar overlijden een aantal jaar terug was ze de voorzitter van Parade Brunsum. Dus wat dat betreft staat het echt wel een beetje meer in het bloed dan wat anders. Dus nu mama er niet is, heb ik het overgenomen. En ik heb natuurlijk via de internationale contacten meegekregen. En daardoor kunnen we de beste groepen naar Brunsum halen. Dus je hebt met de paplepel vroeger thuis ingegoten gekregen? Precies, ik ben begonnen als klein jongetje. Met denk een jaar of 12 zat ik de stoelen te slepen in de tent op het Kouterveld. Ja goed, en vandaar is het gegroeid, op een gegeven moment tolk geworden van een aantal groepen. Begeleider van de tolken en nu bestuur. Ja. En dan kom ik bij Ron Kamerman. Het antwoord is al een beetje gegeven natuurlijk door het wegvallen van Jaspers moeder. Klopten ze meteen bij jou aan of hoe is dat gegaan? Ik ben sinds 2010 betrokken bij de parade. En toen kreeg ik de vraag voor de 2012-editie of ik toe wilde treden tot het bestuur. Mm-hmm. En destijds in de rol van vicevoorzitter. En Jacques van Oppen was toen nog voorzitter. In 2016-editie werd Helene voorzitster. Mm-hmm. Toen ben ik ook vicevoorzitter geworden. En uiteindelijk kwam zij helaas te overlijden. En dan ga je toch een bestuur weer samenstellen en kijken van... goh, welke rollen... Ik heb toen ook aan Jasper gevraagd van... zou jij graag datgene wat je moeder ook deels deed voort willen zetten...
en aan willen sluiten. En zo die nalatenschap zeg maar voort laten leven. Daar heeft hij toen gelukkig ja op gezegd. En Volmondig. Zonder twijfel. Ja. En het heeft wel even wat denktijd gekost. En als ik even naar ons beiden kijk, omdat het toch wel, het is een enorme klus waar je voor staat. En ook waar je dan woont. En kun je het allemaal combineren, et cetera. Het is allemaal vrijwilligerswerk. Mm-hmm. Maar goed, hij doet het. Dus we zijn er hartstikke blij mee. Ik kreeg toen inderdaad de vraag van wil je voorzitter worden. Daar heb ik heel even over na moeten denken. Ook in het kader van tijd, drukte en wat er allemaal op je afkomt. Mm-hmm. En uiteindelijk hebben we ja gezegd. En staat er een fantastisch bestuur. Staat er een fantastisch team van vrijwilligers. Uit hoeveel personen bestaat jullie volledige bestuur? Het zijn er 8. Dat is weinig. Ja. Dat is in zoverre. Ja, het is überhaupt de complete organisatie, als je kijkt, verdeeld over 4 dagen. Wat we daarvoor organiseren. En met dat aantal mensen, dat hebben we ook wel eens tegen elkaar gezegd van dit is inderdaad relatief weinig en veel werk wat op je afkomt. Ja, absoluut. Laten we eens even naar de inhoud van het festival gaan. De kijker en luisteraar die nu zitten te kijken. Wat moet men zich voorstellen bij dat World Festival Parade Brunsum? Eigenlijk met name de kern is natuurlijk de groepen van over de hele wereld die hun cultuur uitdragen in Brunsum. We hebben gedurende 4 dagen verschillende voorstellingen in het Vijverparktheater, het vernieuwde Vijverparktheater in Brunsum, waar de groepen eigenlijk de dans en muziek van hun traditie, maar ook de modernere twist op hun land laten zien. Eigenlijk. Dus we hebben een combinatie van groepen uit Zuid-Amerika, uit Afrika, uit Europa. En die dansen eigenlijk gewoon 4 dagen lang door het hele park in. Overdag zijn er workshops, daar kunnen mensen gratis aan deelnemen. Mm-hmm. En we beginnen natuurlijk voordat het echt losbarst met een openingsceremonie. Die is morgen om 5 uur. Even een promotiemomentje. Waar is die? Morgen om 5 uur. En waar is die precies? Vertel even. Vijverpark in Brunsum. Kan je niet missen. 30 juni, Vijverpark in Brunsum. En dat geweldige openluchttheater wat daar uit de grond gestampt is. Hè? Mm-hmm. Met dank natuurlijk aan ontwerper Ivo Rosbeek. Die daar samen met de gemeente iets fantastisch heeft neergezet. Wat natuurlijk nu in die parade een rode draad zeg maar, gaat spelen. Hè? Klopt. Ja. Daar gaan de middag- en avondvoorstellingen plaatsvinden. Mm-hmm. Zeg maar een mix tussen de, ik noem het even, de folkloristische groepen, maar ook modern dance, om het zo maar te zeggen. Mm-hmm. En dat zijn ook de enige betaalde voorstellingen. Voor de rest, als je kijkt naar het Vijverpark en alles wat zich daar afspeelt en wat we daar ook organiseren in het kader van de avondvoorstellingen en de avondbijeenkomsten, maar ook de workshops die er georganiseerd worden voor de jeugd en ook de dans met zeg maar de volwassenen. En alles daaromheen. De Pruvenemeert, de cultuurmarkt, noem het maar op. Er is heel veel te doen. De zonnebloemvoorstelling moet ik niet vergeten. Als je dat allemaal bij elkaar optelt, dan is dat echt een fantastisch feest van verbroedering, van verbinding. En als je kijkt naar de tijd waarin we nu leven, dan is dat iets wat we hard nodig hebben. Mannen, morgen de opening voor die kijker die niet weet wat daar gaat gebeuren. Mogen jullie een tipje van de sluier oplichten, Ron? Ja, zeker dat kan. De publieksopening dan vanaf 5 uur. Mm-hmm. Die trappen we af. Even een praatje natuurlijk, de mensen welkom heten. En dan stellen alle groepen zich ook kort even voor. Kort met dans, worden toegelicht. En dan zit de sfeer er al in wat dat betreft. En daarna vindt de voorstelling in het Openluchttheater plaats. Dat is dan vanaf 8 uur. Mm-hmm. En dat zal dan ook de eerste avond zijn van de eerste echte avondvoorstelling in het overdekte luchttheater. En dat belooft gewoon fantastisch te worden met mooi lichtspel en natuurlijk fantastische dans. Ja, en daar bij die vijver fantastisch. Hè? Ja, absoluut. Een entourage waar Zuid-Limburg trots op mag zijn. Zeker. Om daarbij aan te vullen, als we... na de voorstelling is het nog niet klaar, want we hebben ook een hele grote tent. Perfect Sky noemen we hem. Een wat? Een Perfect Sky tent. Een hele mooie open tent. Als je langs het Vijverpark in Brunsum rijdt, kun je hem niet missen. Mm-hmm. Na de voorstelling zal daar het feest nog de nodige uurtjes doorgaan. En dat is ook gewoon toegankelijk met een band Daredevils die daar de hele avond optreedt. De Daredevils? De Daredevils, ja. En wat moeten we ons daarbij voorstellen, Jasper? Dat gaan we zien. Moeten ze komen kijken, zegt hij. Ja. De Daredevils, nee, het is een hartstikke mooie coverband. Ik moet zeggen, dit deel valt niet onder mijn deel van het festival. Ik ga vooral over de internationale groepen. Maar ik heb een tipje van de sluier gezien. Dit wordt een mooi festijn. Gemeente, provincie spelen daar ook een rol in, hè Ron? Neem ik toch aan? Ja, absoluut. Provincie ook, met name
meer de gemeente, moet ik eerlijk zeggen. Daar zoeken we en hebben we natuurlijk ook de samenwerking mee om dit te organiseren. En wat dat betreft is die samenwerking ook uitstekend te noemen. Nou zei jij net in het voorgesprek even dat jullie een aantal jaren geleden, of 2 jaar geleden, eigenlijk besloten hadden om elke 2 jaar dit te doen. En toen kwam die verrekte pandemie. Hè? Klopt. Niets is toeval. Nee, dit was vervelend, want jullie hadden het voornemen om het inderdaad elke 2 jaar te doen. En dan gebeurde dat. Dan zeg je, dan kom je in april in een rollercoaster, laten we het zo maar noemen, om dat toch allemaal gerealiseerd te krijgen. Ja, complimenten aan bestuur en vrijwilligers die dat allemaal geregeld hebben. Maar hoe begin je dan, Ron? Kun je ons daar een beetje van in de kast laten kijken hoe je dat gedaan hebt? Ja. Ik val heel eventjes stil. Ik moet even nadenken. Nou, allereerst is het zaak om te kijken of je iedereen meekrijgt vanuit het bestuur en de vrijwilligers. En daar ga je ook de gesprekken mee aan. Dus we hebben ook een aantal sessies met vrijwilligers georganiseerd. Een aantal sessies, moet ik zeggen, met vrijwilligers georganiseerd. Om ze mee te nemen in het verhaal. Hier zitten we gaan dit doen. Willen jullie meedoen? Ze enthousiasmeren. Want ja, vrijwilligers groeien mee. Sommigen worden ouder. Er komt wel jeugd. Maar goed, je moet het allemaal maar planmatig zien te regelen. En ik moet zeggen dat daar een enorm enthousiasme ontstond. Ook in het bestuur. En uiteindelijk weet je dan de mensen mee te krijgen. Maar je realiseert je ook, en dat hebben we ook uitgesproken, dit wordt een enorme krachtsinspanning. En daar waar we tegen de wand aan stuiteren, en dat gebeurt gewoon, laten we praten met elkaar, kijken hoe we het oplossen en hoe we dat in vol enthousiasme tot een goed einde brengen, zeg maar. En ik moet zeggen, ja, dat vind ik zelf persoonlijk het meest fantastische. Als er iets is, dan lossen we het op, dan spreken we het uit. Er is een enorme positieve vibe. Ja, ik kan er alleen maar mijn bewondering voor uitspreken. Ja, en als je praat over 300 vrijwilligers, allemaal uit Brunsum neem ik aan. Hè? Het grootste gedeelte. Hè? Ja. Dat zegt iets over de verbondenheid in Brunsum. Hè? Brunsum, hè? Complimenten bij deze, die verbondenheid om dit te realiseren. En over 2 jaar weer, dat weten we nu al. Ja, Jasper, en dan benader jij die groepen. We gaan zo meteen die landen eens even noemen, want ik heb me een beetje ingelezen, maar ik wil jullie natuurlijk niet het gras voor de voeten wegmaaien van welke landen, want je hebt het over Azië en over Europa, maar wij willen ook weten welke landen dat er allemaal vertegenwoordigd zijn. Dan begin jij met die groepen in die landen contact te leggen. Hoe stonden die er tegenover na alle ellende wat ze eigenlijk de hele wereld over zich heen heeft gehad? Varieert heel sterk. En dat was ook echt nog wel, toen wij eenmaal de knoop doorgehakt hadden, moesten we ook de groepen zover krijgen om ook de knoop nog door te hakken. En dat, ja goed, je merkt er is een duidelijk verschil ook per land en wereld. Dus goed, Azië en Oceanië hebben we helaas niet dit jaar, omdat daar toch de coronabeperkingen nog heel lang van kracht waren. Dus er zat niet genoeg tijd in het organiseren van een festival. Maar goed, vanuit Europa, vanuit Latijns-Amerika en vanuit Afrika kwamen wel direct enthousiaste reacties van ja, we doen mee, we zijn erbij. Maar goed, ook dat. Het is nog best een moeilijke tijd geweest. Want door corona zijn natuurlijk heel veel trajecten met subsidies ook traag op gang gekomen. Dus het was dit jaar echt nog wel even kielen. En goed, op een gegeven moment in maart hadden we alles netjes rond. Maar toen brak dus de oorlog in Oekraïne uit. En ook, we hadden een groep uit Rusland en een groep uit Oekraïne op onze lijst van 12 landen zijn. Dat was nog best wel een punt. Want die hadden we eigenlijk afgeschreven. En goed, ja, Rusland is ook... Dat is een land waarbij we eigenlijk geen contact meer gehad hebben. Maar goed, de groep uit Oekraïne die heeft zoveel inspanningen gedaan. Die zijn nu in Berlijn, die zijn onderweg naar Brunsum. Dat was wel heel fijn om te zien dat mensen toch, dat de dans niet dood is. En dat na de coronapandemie iedereen klaar staat om, ook al is het een stuk moeilijker om alles te organiseren. Mensen zijn zo enthousiast en ze gaan alles zetten in het werk om hier te komen. De groep uit Oekraïne komt nou alleen met jongeren onder de 18 en vrouwen, omdat mannen tussen de 18 en 60 het land niet uit mogen. Ja. We hebben net Colombia ontvangen in Snowworld. Dat is de groep eigenlijk die... in Snowworld, dat lijkt me leuk. Colombia en Snowworld. Colombia en Snowworld, Kenia en Snowworld, Chili en Snowworld. Die moeten niet de skibaan opgaan. Maar ik vind het wel prachtig gedaan dat jullie die daar kwijt kunnen. Dus zullen we maar zeggen. Want die hebben waarschijnlijk nog nooit sneeuw gezien met een uitzondering van iemand. Zou je zeggen? World Festival Parade Brunsum. Aanstaande morgen 30 juni tot en met zondag daar
dat prachtige vijverpark en openluchttheater in Brunsum. Een cultuurexplosie daarvan. Dans, muziek, workshops, noem het maar allemaal op. Heren, morgen hebben we het even over gehad. Hè? De opening, 30 juni. We gaan naar 1 juli. Of wil je het nog even aan? Nee, we zouden het nog even over de landen hebben. Hè? De landen die allemaal komen. Ron, vertel. Ja, mooi, dankjewel. Ja, het is natuurlijk fantastisch dat we toch een dwarsdoorsnede van de wereld hebben weten te contracteren. Ik noem ze eventjes. Dat is Chili, meer specifiek Paaseiland, Colombia, Ecuador, Georgië, Israël, Italië, Kenia, Noord-Ierland, Oekraïne, Servië, Slovenië en Slowakije. Nou, knap dat jullie dit voor elkaar gebokst hebben. Dus ja, complimenten aan, laten we zeggen, de artistiek leider Jasper van Lanen. Even een applausje, ja. Is op zijn plaats, hè. Je zegt al net, groepen zijn nog onderweg hier naartoe. Laten we het eens even hebben over de huisvesting van die groepen. Want dat lijkt me ook een megaklus, hè? Dat is het ook, of ik moet zeggen, dat was het ook. Is het natuurlijk nog steeds. Maar even terug naar de editie 2008. Toen werden groepen nog gehuisvest in sporthallen. En als je kijkt wat je daarvoor moet organiseren aan bedden, aan douches, aan allerlei veiligheidsmaatregelen, aan watervoorziening, aan brandwerende maatregelen. Ja, noem het allemaal maar op. Voedselvoorziening, et cetera, et cetera. En de 2012 editie hebben we toen besloten, we gaan dit uitbesteden. In de zin van, we brengen ze onder in Snow World. Dan ben je ontzorgd, veiligheidsvoorzieningen zijn er. De mensen zijn comfortabel gehuisvest. Prachtige locatie. Ja, ook dat. Ja. Kunnen een ontbijt nuttigen, kunnen daar eten. En dat geeft ook een bepaalde rust. Nadeel is dat ze wellicht niet altijd in Brunsum aanwezig zijn, maar daar hebben we goede afspraken over gemaakt met vervoer. Dus wat dat betreft hebben we een prachtige mix weten te realiseren. Mm-hmm. En dan hebben we het over beveiliging bijvoorbeeld. Hè. Je moet BFV'ers hebben, noem het maar allemaal op. Kan je daar een tipje van de sluier op lichten? Natuurlijk, de gemeente die werkt mee, maar er zijn voorschriften. Hè? Ja, die zijn er. En wat dat betreft neemt het zeg maar een steeds grotere haphoek uit het budget. Steeds meer regelgeving waar je aan moet voldoen. Of het nou beveiliging is in de zin van fysieke beveiliging, maar ook het inschakelen van BHV'ers, EHBO, politie, ik noem maar eventjes iets. In het verleden is er ook wel eens een vrachtauto. We gaan het echt niet hopen. Nou, misschien moet ik het helemaal niet uitspreken. Maar goed, dingen die gebeurd zijn waar je allemaal rekening mee moet houden. En dat wil je niet. Dus wat dat betreft, ja goed, dranghekken moet je rekening mee houden. Maar ook zoiets als straten afzetten. Hè? Straten afzetten, et cetera. Maar ik wilde eigenlijk het bruggetje maken naar ook ongewenst gedrag en dat soort zaken. Dat kwam ook tijdens een evaluatie met de vrijwilligers naar boven. Van oké, als ik me onheus bejegend voel, hoe moet ik daarmee omgaan? Dus daar moet je ook weer protocollen voor gaan opstellen. Dus wat dat betreft is veiligheid een steeds grotere blok geworden om rekening mee te houden. En dat is ook goed, maar het vergt gewoon heel veel inspanning. Dit wat jij nou zegt, inderdaad, dat was 20 jaar geleden ondenkbaar, hè? Dat je over ongewenst gedrag een compleet protocol moet gaan schrijven. Hè? Dat was 20 jaar geleden. Ja, nee, laten we het er niet over hebben. Toen was alles nog normaal, hè? Laten we het zo maar zeggen. We hebben het geregeld, we hebben het georganiseerd. Ook met een bestuurslid wat specifiek met beveiliging bezig is in dat kader. Dus. Paradebrunsum.nl als jij wil weten hoe die programmering daaruit ziet. Dan hebben we meteen een bruggetje geslagen naar die programmering. Jasper, neem eens even wat highlights. Ik neem even mee door de highlights inderdaad. Het volledige programma staat natuurlijk op die website, paradebrunsum.nl. Maar even per dag hoe het programma eruit ziet. Donderdag is de feestelijke opening. Die is om 5 uur in het park. Vrij toegankelijk voor iedereen. Alle groepen, alle 12 groepen komen daar aan bod. En daarna begint gewoon de mooie feestavond in het park. Vrijdag zijn in de middag de eerste workshops. Ook die zijn gratis toegankelijk voor iedereen. Hoe laat begint dat? Die beginnen om 1 uur. Oh, lekker. Ja, super. En dan, daar komen een aantal landen die dan samen op het podium staan. En een beetje laten zien hoe hun dansen werken. Dat mensen mee kunnen doen. En echt een beetje de dans voelen. Rediscover the Dance, natuurlijk het thema van dit jaar. En dan daarna hebben we Silent Disco later in de middag. En dat gaat dan door naar
na de feestavond s'avonds weer en de voorstelling van 8 uur. Mhm. Zaterdag is toch wel een van de grotere dagen. Dan is het overdag het Preuve de Mert. Ze staan er op het Lindenplein verschillende lokale horecagelegenheden, maar ook de groepen zelf brengen hun eigen soort van spullen en voedsel en drinken mee voor consumptie bij de markt. Dan s'avonds is dan houdt terug naar onze roots, toch? Mhm. 1953 is Parade natuurlijk begonnen als vervanging van het carnaval, als zomercarnaval als het ware. En eigenlijk sinds 1953 is carnaval nooit niet doorgegaan, behalve de laatste jaren. Dit jaar natuurlijk wel weer opgestart, maar toch nog een deel gemist. Dus dan komt de Limburgse avond, de zomercarnaval komt terug naar Brunsum. Mhm. En dan tot slot natuurlijk, zondag is de echte paradedag. De parade van de parade, die trekt door het centrumcirkel rondom de Kerkstraat in het Vijverpark in Brunsum. En dat is wanneer alle groepen toch 3 uur lang van 1 uur 's middags tot 4 uur 's middags door de straten van Brunsum trekken. En ook dat is trouwens gratis toegankelijk. Ja. Dat is eigenlijk de highlights van het programma. Ja, wat absoluut natuurlijk niet vergeten mag worden, Ron, we hadden het daar toen straks nog even over, hè? De laatste dag. Klopt. We gaan natuurlijk morgen aan de eerste beginnen, maar we maken even een bruggetje naar de laatste dag, want daar gaat iets gebeuren. Ja, dat is van wereldformaat, hè? Laten we het zo maar zeggen. Nou, Jasper had het net over de optocht. Die moeten we benoemen. Altijd enorm druk bezocht. Dus, en ik wil ook iedereen uitnodigen om daar naartoe te komen. Dat is ronduit fantastisch. Aansluitend is er nog een optreden in het Openluchttheater. En ik wilde eigenlijk zeggen het Feerieke Openluchttheater. Echt fantastisch. En aansluitend hebben we dan ook nog om 11 uur, het moet donker zijn, een fantastische lasershow. En daar hebben we een voorproefje van gezien en dat belooft gewoon spectaculair te worden. En dan sluiten we af weer met een feestavond. En ik wil iedereen ook uitnodigen, kom kijken, kom naar Brunsum en ervaar vooral weer die verbinding en die verbroedering. En even je zorgen achter je laten en elkaar weer opzoeken. Ik denk dat heel Brunsum uit gaat lopen en ver daarbuiten, want als we het hebben over het Wereldmuziekconcours, dan komen ze ook van heinde en verre. Dus die parade daar in Brunsum, ik ben er zeker van heinde en verre gaan ze komen. Even nog naar Jasper van Lanen, de artistiek leider van het gebeuren daar in Brunsum. Als ik jou vraag in een paar korte zinnen, waarom moet die kijker en luisteraar vanaf morgen naar Brunsum komen? Goed, met name natuurlijk omdat je maar 1 keer per 2 jaar krijg je de kans om de hele wereld in Brunsum te zien dansen. Dus goed, wat dat betreft, het is nu of het is in 2024 bij de volgende editie. Teaser. Teaser? Wacht even, wat zei je nou net nog even? Dus dit is de enige, dit is je kans om mensen uit Zuid-Amerika, van Paaseiland, ik bedoel, hoe vaak zie je die op een podium dansen? De lasershow, eigenlijk alles komt samen in het festival. Het is, ik ben bevooroordeeld, maar het is volgens mij het mooiste festival dat Brunsum te bieden heeft. Dus, En met de weersvoorspellingen wil je niet binnen zitten, wil je gewoon lekker buiten zitten. Hè? In de open lucht en genieten van de kleurschakeringen van de belichtingen natuurlijk, hè, die daar gaan plaatsvinden. Complimenten ook aan alle mensen van het randgebeuren. De techniek, geluid, licht, noem het maar allemaal op. De vrijwilligers, de verkeersregelaars. Ja, ik wil niemand vergeten, dus iedereen die op welke manier daaraan meewerkt, alvast toi en geniet ervan. Heren, we gaan langzaam afronden. Willen jullie er nog iets aan toevoegen? Ja, natuurlijk, zegt Ron. De voorzitter, het woord is aan de voorzitter. Dankjewel. Ik zou nog 1 ding aan willen toevoegen. De vrijwilligers hebben we meermaals benoemd. Daar zijn we ontzettend dankbaar. 300 stuks, 300 stuks. Samenwerking met de gemeente heb ik ook al even benoemd. Maar op persoonlijke titel zou ik even mijn collega's willen bedanken in het bestuur. Daar trek je toch al, ik zou bijna zeggen, meer dan 10 jaar mee op. En ik zou ze even met naam willen noemen, want het is gewoon een fantastisch bestuur waar we mee doen. En dat mag ook wel eens een keer genoemd worden. Jacques van Oppen, Jacques Gorgels, Maria Pastoor, Jasper van Lanen, Renis Martis, of ik moet zeggen Renis. Ik hoop dat hij het hoort, want dat is officieel de uitspraak. René Reinders, Roger Gordijn, Maurice Veilraas en Bart Meuvels. Dank jullie wel allemaal. En natuurlijk de voorzitter, Ron Kamerman. Dank je wel.
Kijk, en dat zijn de mensen die het hart op de goede plek hebben om dat World Festival Parade Brunsum los te trekken en in goede banen te leiden. Nogmaals, paradebrunsum.nl als jij meer wilt weten over wat daar allemaal te doen is. Jasper, nog iets aan toe te voegen? Ik kom vooral allemaal kijken. We zien jullie vanaf morgen in het park in Brunsum. We kijken er naar uit. Wij zijn er klaar voor en dat was hem. Als ik morgenmiddag om 12 uur hoor, beste luisteraar, er is een grote file onderweg naar Brunsum, dan ligt dat natuurlijk aan de parade Brunsum. World Festival Brunsum vanaf morgen tot en met zondag. Ga genieten, ga cultuur snuiven, ga genieten van de dans, het preuvene macht. Ja, we hebben het allemaal benoemd en wil jij de finesses daarvan weten, kijk dan op die website. Heren, mag ik jullie bedanken voor de komst naar de studio. Groeten aan Rainis namens het hele RTV Parkstad team. Toi, wat jullie daar gaan doen. En succes en toi ook aan alle groepen. Dank jullie wel voor de komst. En ik zeg altijd in Limburgs, adieu. Ja, mogen wij jou ook bedanken. Dankjewel. Graag gedaan. Hoi. Hoi.